De SLM heeft na de vliegramp 28 jaar geleden nog steeds haar verontschuldigingen niet aangeboden aan onder meer de nabestaanden. Dit zei Roy de Miranda, voorzitter van de stichting Mondiaal Kleurrijk Voetbal vandaag, tijdens de herdenking van deze ramp bij het monument van de vliegramp aan de Jagannath Lachmanstraat. Ook de Surinaamse Voetbalbond heeft volgens hem nooit enige aandacht besteed aan deze herdenkingen, terwijl de voetballers aan boord van het gecrashte toestel gasten van de SVB waren. Zij behoorden te herdenken, samen met de carrier, de SLM, die hoofdverantwoordelijk is voor dit drama, waarbij ik direct wil aantekenen dat we het hebben over een national carrier met een hoge kwaliteitswaarde. Het is de trots voor Suriname in de lucht. En het is ook nog goed om op te merken dat deze maatschappij in haar langdurig bestaan slechts één keer zo'n tragisch ongeluk heeft moeten verwerken. Dat geeft aan dat die maatschappij potentie en kwaliteit heeft. Dus daar niets over te klagen. Wij vinden dat de Surinaamse luchtvaartmaatschappij na 28 jaar dat nooit te hebben gedaan, vergiffenis dient te vragen, zeker aan de nabestaanden, maar aan de natie Suriname in zijn totaliteit al helemaal. Want geld uitkeren aan slachtoffers of nabestaanden daarvan, dat is één ding. Maar ik denk dat een sorry meer waarde heeft dan al dat geld. SLM-directeur Robbie Lachmising om commentaar gevraagd, zegt dat de National Carrier bij de 20-jarige herdenking van deze ramp dit hoofdstuk officieel heeft afgesloten. Volgens hem heeft de SLM in zijn periode wel haar verontschuldigingen aangeboden. In zoverre eigenlijk verontschuldigingen, medeleven en alle medewerking toegezegd aan de nabestaanden van de slachtoffers. Je kan zeggen verontschuldigingen, we hebben geen misdaad gepleegd. Het is een vliegramp geweest waarbij wij niet opzettelijk dingen hebben gedaan. Dus ik vind het woord verontschuldigingen toch een beetje niet van toepassing te zijn in dit geval. We geven alle medewerking aan de nabestaanden. We erkennen alles wat er gebeurd is. We duiken niet weg ervoor. We maken er ook geen show van. We pakken het serieus aan. Ik was in Nederland door de familie Kesser, een van de mensen van de dravers onder andere, ben ik uitgenodigd geworden om daar, ze hebben nu een nieuw restaurant. En ben ik door de familie uitgenodigd en de eerstvolgende keer dat ik daar naartoe ga, ga ik naar de familie. Dus wat de nabestaanden betreft van de slachtoffers, daar hebben we als SLM heel goede relatie mee. En ik denk dat dat al voor zich spreekt. En toch wordt er gesteld dat zij vinden dat de SLM schuldig is omdat de SLM de piloot van toen in dienst had genomen terwijl die afgekeurd was. En die dus eigenlijk niet geschikt bleek achteraf om het vliegtuig naar hier toe te vliegen. Kijk u, laten we hopen dat dit de laatste keer is dat ik deze vraag beantwoord. Als u de luchtvaart kent, dan weet u dat wij geen mensen, dat geen enkele luchtvaartmaatschappij mensen zomaar met een rijbewijs van Centraal Bureau Rijbewijzen in dienst neemt. Het zijn officieel erkende permits die door internationaal erkende instanties worden afgegeven. SLM-directeur Lachmising. Hij was vanmorgen niet aanwezig bij de kranslegging bij het monument van de vliegramp omdat hij niet uitgenodigd was. Lachmising heeft namens de SLM vanmiddag bloemen gelegd bij het monument. Hij was daarbij vergezeld van Stanley Menso, oud-voorzitter van de Suriprofs, en Edunand Lal, toenmalig profvoetballer en een van de overlevenden van de ramp. Zij hebben op hun manier
respect en eer bewezen aan de slachtoffers.